Dat is voor hen van wie ik hou. Mijn kleine smurf in het blauw. Van het grazige land tot het zonnige strand. Een groet aan iedere smurf in het land. Applaus, applaus. Het klinkt als smurfmuziek in mijn oren. Oh, muziek, jouw symfonie is nog mooier dan ik ben. Oh, muziek. Je bent nog smurfiger dan smurf bij je taart. Dat is het. Smurven, dat gedicht was zo prachtig. Ik ben er ook door geïnspireerd. Oh, nee. Ik ga beginnen aan een symfonie. De grootste symfonie aller tijden. En ik zorg dat ik hem morgenavond heb gesmurfd, zodat ons smurforkest hem kan uitvoeren. Oh, ik moet op mijn Franse oren oefenen, zodat ik het waardig ben om Mr. Muziek's meesterwerk te spelen. Muzieksmurf, één dag is niet lang voor een hele symfonie. Ik hoop dat je niet meer doet dan je kan smurfen. Oh, maakt u zich geen zorgen, grote smurf. Ik weet heel zeker dat ik een even smurfige componist ben als een muzikus. Daar was ik al bang voor. Welkom, geesten en spoken, bij de gezellige Griezelclub. Op dit feest komen alle geesten van boven en onder de aarde hier bijeen. En nu graag uw aandacht voor het optreden van het darteldansende duo, de Doodskop Sisters. We hebben genoeg geraamte voorstellingen gezien voor de rest van ons leven. Als we dat tenminste hadden. Ja, vanaf nu willen we een levende voorstelling. Ik kan net zo goed in mijn eigen huis rondspoken. Wacht, ik breng hier wat leven in de brouwerij, echt waar. Nou, des te beter. Of we zoeken ons heil ergens anders. Ik moet aan een levende muzikus voor mijn klanten zien te komen. Maar waar vind ik iemand die afschuwelijk genoeg is om aan hun onderaardse smaak te voldoen? Zeg, kan het niet wat zachter daar? Ik probeer een grote symfonie te componeren. Oh, tot nu toe heb ik maar 3 noten. En ik moet er nog wel 300.000 doen. Oh, kon ik mij toch maar concentreren. Als ik ooit morgen die symfonie wil smurfen, moet ik weg van al die afleidingen. Oh, ik heb alles over voor een grote symfonie. Alles dus. Mag ik me even voorstellen? Mijn naam is Spookschrijver. Ik reis door het land op zoek naar vreselijke... vreselijk goed talent, zoals jij. Ik ben Muzieksmurf. Een nederige kopersmurfer die smacht om een grote symfonie te componeren. Misschien kan ik je helpen. Kom mee naar mijn kamer, jongeman. Oh, oh. Welkom, mijn vriend. Oeh, sorry. Ik vergeet maar steeds de nadelen van een lichaam. Goh, zeg, zit u hier even mooi, meneer Spookschrijver? Dank je. Ik ben de enige erfgenaam. Zo, laat eens wat horen van die muziek. Bleh, ik bedoel niet slecht. Maar misschien klinkt het zo beter. Hm? Wow, dit is weer fantastisch. En helemaal voor jou. Je kan er zelfs je naam op zetten. Als je mijn contract tekent. Oh, ik teken meteen. Ha, dat zullen ze prachtig vinden, meneer Spookschrijver. Hoe kan ik u ooit bedanken? Oh, dat komt nog wel, dat komt nog wel. Smurven, smurven, ik ben klaar met mijn symfonie. Hij is klaar om te spelen. Yeah! Hoe heb je dat zo snel gesmurfd?
Nou, hij kwam gewoon op me af in een flits in het bos. Een ingeving. Smurfers ogenblik van mijn hele leven. Waar is hij heen gesmurfd? Muziek Smurf is op weg, vrienden, om een contract na te komen dat hij met mij tekende. Ik schreef de symfonie van Muziek Smurf en als dank beloofde hij de rest van zijn leven muziek te zullen maken in mijn gezellige geestenclub. Muziek Smurf kan hem nooit zoiets beloofd hebben. Ik vrees, beste man, dat hij het contract niet goed gelezen heeft voor hij het tekende. En nu, let goed op, want dit is de laatste keer dat jullie hem zien of horen. Help, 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 grote Smurf, help, help. Arme muziek! Hij zei dat hij de symfonie in een flat kreeg in het bos. Daar heeft hij dus die enge geest gezien. Dan moeten we net zo lang zoeken in het bos tot we hem vinden. Kom! Muziek Smurf! Muziek Smurf! Muziek Smurf! Ik begrijp niet waarom wij al onze muziekinstrumenten mee moeten nemen, grote Smurf. Ik heb zo meer redenen, bedoel. Muziek Smurf! Muziek, Smurf, muziek! Er is er maar eentje die zo speelt. Muziek, Smurf! Wacht hier, Smurfjes van me. Ik ga op onderzoek uit. Oh, wees voorzichtig, grote Smurf. Maar wat kom jij hier doen? Ik kom Muziek Smurf halen. Maar Muziek tekende mijn contract hier en ik laat hem niet vrij. Dan eis ik een proces voor Muzieks leven. Mijn best blauw ongedierte, maak ik eraan. Jij vroeg erom. Wil alle Smurfen ballen. Grote Smurf, oh grote Smurf, haal die hier toch uit. Ga staan. Luister, luister. Wij zijn hier bij elkaar om te beslissen over het leven van Muziek Smurf. Onze jury bestaat uit 12 geesten en allen waren ze muzici in der tijd. De aanklager komt nu met zijn bewijs. Ik, de grote spookschrijver, schreef een originele symfonie voor die kleine Smurf, zodat zijn vrienden zouden denken dat hij een groot componist was. Is dat waar, Muziek Smurf? Ja, edelachtbaar. Ik wilde nog smurfiger zijn dan een smurf bij een taart. In ruil voor mijn werk beloofde hij de rest van zijn leven muziek voor mij te maken in mijn club. En nu wil hij het contract verbreken. Helder, helder, helder! Breng hem weg! Wacht, wacht! Ik moet nog een kans hebben om verweer te voeren. Edelachtbare dames en geesten van de jury. Ik wil graag mijn smurforkest de symfonie in kwestie laten spelen. Bezwaar, edelachtbare. Dat is alleen maar tijdverspilling. Bezwaar afgewezen. Het zal een opluchting zijn iets anders te horen dan dat gekras en kettinggerammel dat we hier anders altijd moeten aanhoren. Volg me, smurfjes van me. We hebben nog één kans om Muzieks leven te redden. En dat hangt van jullie af. Krap, Suzette, het kan erom spannen. Smurforkest, kom in de rechtszaal. Niet bang zijn, smurfjes. Ik ben bij jullie en alles komt nu heus in orde. Ja, grote Smurf. Dames en geestheren, smurf uw oren voor deze symfonie, welke spookschrijver zegt te hebben geschreven voor Muziek Smurf. Dat is uit een van mijn liederen. En het kostte er in mijn leven om die melodie te schrijven. Dat is een stuk uit mijn symfonie. En een stuk uit de mijne. Spookschrijver heeft die hele symfonie van ons gestolen. Wie ik?
U, spookschrijver, bent schuldig aan mij, nee. Ik maak bezwaar. Hou op! En jij, muzieksmurf, bent vrij om te gaan. Oh, grote smurf. Ik had nooit gedacht dat ik je ooit nog zou smurfen. Als je van iemand houdt, geef je de moed nooit op, muziek. Je geeft de moed nooit op. Ik wil de smurviger zijn dan de smurf bij een tuin. En nu voel ik me de onsmurfer, de smurf van de hele wereld. Grote smurfen moeten wat smurfen voor muziek, smurf. Ik vrees dat hij nooit meer muziek zal maken. En dat was juist wat hij het liefste deed. Geen zorgen, smurfjes van me. Ik heb een idee dat vast wel zal lukken. Wij willen muziek, smurf. Kom eruit, muziek. Kom naar buiten en speel je eigen muziek. Hebben jullie zin in mijn muziek? Natuurlijk, muziek. Jouw muziek is 1000 symfonieën van iemand anders waard. Want die is toch van jou zelf? Nou, in dat geval... Oh, wat mooi.